Nou, wij hebben nu al een deel van Aruba bekeken en we hebben samen de minister bezocht. En we hebben vooral gesproken over de samenwerking en hoe we dat nog intensiever kunnen doen. En uitgewisseld over community policing en de opsporing. Nou, dat is een beetje wat we samen gedaan hebben. Nou, het is hier in ieder geval veel mooier weer dan het nu in Nederland is. Maar het verschil is ook dat er in Nederland 65.000 politiemensen zijn, waar ik de korpschef van ben. En ja, Nederland is natuurlijk veel groter, maar de criminaliteitsvragen zijn anders. Als het gaat over georganiseerde criminaliteit. Hier hebben jullie heel veel met drugscriminaliteit te maken, wat het land inkomt. Dat is in Nederland anders. Maar we hebben ook dingen die gelijk zijn. Zo hebben we ook heel veel criminaliteit online. Hebben we vragen die gaan over jeugdcriminaliteit. En die hebben jullie hier ook. Dus sommige dingen zijn anders. En sommige dingen zijn ook weer net zoals ze in Nederland zijn. Nou, wij gaan zo meteen nog een aantal andere politiebureaus bezoeken. Om ook daar te kijken hoe het gaat. We gaan onder andere kijken hoe jullie het land beveiligen met camera's en het effect daarvan. Vanavond gaan we samen eten. En dan gaan we ook het aantal dingen uitwisselen. Want wij kennen elkaar ook al heel lang. Want we hebben ooit samen in Nederland, in het oosten van Nederland gewerkt. Dus het is ook weer een bezoek van vrienden. En dan gaan we gezellig bijkletsen. De korpschef is vandaag bij ons op visite. Hartstikke leuk, het is een mooi weerzien. We kennen elkaar ook, we hebben in het verleden ook samengewerkt. Ja, en op dit moment zijn wij eigenlijk met elkaar aan het verkennen hoe we nog nauwer kunnen samenwerken met elkaar. Ja, hartstikke leuk. We zijn naar een aantal politiebureaus geweest. We zijn nu in Oranjestad, maar we gaan zo meteen nog naar de Zandpolitie. We gaan ook nog naar Savaneta, naar het politiebureau. Dus ja, erg leuk met elkaar verkennen. Het is ook voor mij leuk om de korpschef van de Nationale Politie wat van Aruba te laten zien.